Hallo, welkom in ons kleine reispaleis. Vandaag geen reisverslag, maar ik ga het vandaag eens hebben over de laatste 5 jaren dat we gereisd hebben met een motorhome. Het is ondertussen 5 jaar geleden dat we zijn overgestapt van een caravan naar een motorhome en dat hebben we ons tot op de dag van vandaag nog niet beklaagd. We gaan nu vaker weg, we gaan nu ook vaker weg voor korte trips. We hebben, zoals de meesten onder jullie, jaren rondgekeken naar welke motorhome past bij ons en welke indeling past bij ons. In onze keuze van welke opstelling dat wij wouden in de motorhome is een ruimtelijk gevoel, dus een redelijk open ruimte op een zo klein mogelijke oppervlak. En we waren begonnen met het zoeken achter motorhomes van 6 meter, 6 meter en half. Dat hebben we al snel moeten bijschalen naar 7 meter, 7 meter en half. Omdat de meeste motorhomes die zo klein zijn, daar is echt geen ruimte in. De meeste motorhomes zijn volgestuurd met meubelen en heb je nog slechts een smalle gang over van voor tot achter. Na vele showroombezoeken waren we eindelijk uitgekomen op een motorhome die echt bij ons paste, vonden we. En dat was de Frankia i680 Plus. Met een grote rondzit achteraan, een grote sanitaire ruimte en voor de keuken toch wel een zeer ruime doorgang die iets meer plaats bood als de meeste motorhome-indelingen. Dat waren natuurlijk al direct motorhomes in het hogere prijssegment. Dat viel dan eigenlijk buiten ons budget. Op het moment dat wij gaan kiezen zijn, dat wij gaan shoppen zijn voor een motorhome, toen waren er nog heel weinig indelingen met een face-to-face. En als die er al waren, dan was het toch weer om met 6 personen te kunnen zitten. Eigenlijk hadden wij die opstelling niet nodig. We hebben jaren uitgekeken naar een motorhome die eigenlijk bedoeld is voor 2 personen. En we zijn dan tot de conclusie gekomen, dat bestaat eigenlijk niet. Men maakt die motorhomes altijd om met een gezin of met meerdere personen op reis te gaan. Alhoewel dat 3500 kilo, daar ga je niet mee op reis met 4 of 5 of 6 personen. Dat is net genoeg voor 2. We hebben dus uiteindelijk gekozen voor de Benimar Cocoon 487. Hoofdzakelijk door de grote vrije ruimte die je hebt als je binnenkomt. Je hebt niet dat smalle gangetje waar je altijd moet vragen om langs iemand door te gaan. Die grote ruimte, daar zijn we nog altijd zeer tevreden over. We hebben er eigenlijk niet echt stil bij gestaan. Moeten we voor een Fiat gaan of moeten we voor een Ford gaan of een Renault of om het even wat. De motorhome die we gekozen hebben, die stond er op Ford. En vermits ik vroeger een Ford Transit had die echt aangenaam reed, heb ik er ook verder geen vragen bij gesteld. Het nadeel van het hefbed zoals wij het hebben in onze Cocoon 487 is dat je moet kiezen. Ofwel kan je zitten, ofwel kan je slapen. Op het moment dat het hefbed naar beneden komt, dan is er helemaal geen plaats meer om te zitten. Dus je moet gelijk opstaan en gelijk slapen gaan. Voor velen zal dat toch wel een moeilijk puntje zijn. Na 5 jaar reizen is het ons opgevallen dat we het vooral vervelend vinden om iedere avond die ombouw te doen met dat hefbed en 's morgens weer alles terug op te ruimen. Dus dat is iets dat zouden we toch niet meer voor kiezen. Ik zou zeggen, als je ervoor kiest om voor langere tijd op een locatie te verblijven, kies dan een indeling van motorhome waarbij je geen ombouw nodig hebt, dus waar je tegelijk kan zitten en tv kijken en tegelijk kan slapen gaan. Ze hebben beide de keuze. De cabine en de stoelen die in de Ford Transit staan, die zijn volgens ons voldoende comfortabel en laten toe om op een aangename manier lange afstanden af te leggen. De motor van deze Ford, daar mogen we eigenlijk niet over klagen, die rijdt heel vlot. We hebben gekozen voor de versie 170 pk met een automatische versnellingsbak en dat zou ik toch telkens opnieuw doen.
De vering die is toch maximaal belast en dat voel je wel over drempels of als je langs een vrachtwagen rijdt. De vering die zou eigenlijk best een beetje versterkt mogen worden, om maar niet te zeggen luchtvering gedeeltelijk zou een oplossing kunnen zijn. Het is ook onbegrijpelijk waarom een constructeur van motorhomes in een land waar het altijd vrij warm is, een koelkast installeert die bij warme temperaturen minder presteert. En het gebruiksgemak is daardoor een stuk minder. De koelopeningen die staan bij de koelkast ook aan de kant van de bijrijder. Dat wil zeggen, als je bij een langer verblijf een voortent zou willen plaatsen, dan blaas je alle warme lucht van de koelkast in die voortent. Anderzijds bij warm weer en gebruik van een voortent, dan krijgt die koelkast onvoldoende verluchting en dan zal die ook weer slechter presteren. We hebben een vrij grote badkamer en aparte douche. Daar zijn we eigenlijk vrij tevreden over, behalve dat het wasbakje een beetje klein is en dat er geen stopcontact zit om een haardroger aan te sluiten. Als je in de tussenseizoenen met de motorhome op stap gaat, dan is eigenlijk de permanente verluchting boven de douche een beetje een probleem, omdat daar blijft constant koude lucht binnenkomen en dat maakt dat het in de badkamer, in de sanitaire ruimte, altijd vrij koud is. Zelfs als de verwarming opstaat en er warme lucht ingeblazen wordt. Nadeeltje bij de zitplaatsen, de rugkussens aan de passagierskant, die zitten vrij los en bij het minste bocht of drempel, dan liggen die op de grond. De keuken is, zoals wij ze zouden willen gebruiken, net iets te klein. Er zijn ook te weinig stopcontacten en de stopcontacten staan op een verkeerde plaats. Dus als je een apparaat inplugt, dan zal die kabel altijd wel ergens in de weg hangen. Boven de keuken hebben we een ventilator die tijdens het koken alle nare luchtjes kan afzuigen. Alleen hebben ze daar niet goed bij nagedacht, want als je het luik van de ventilator openzet bij regenweer, dan regent het binnen. De dieselverwarming die werkt eigenlijk perfect. Alleen had men mogen voorzien dat behalve in de garage ook in de kast achteraan een verwarmingsbuis toekwam. Bij kouder weer is de kast achteraan altijd ijskoud en de kleding die erin hangt blijft dan ook altijd vrij vochtig. Door het grote hefbed dat net boven de zitplaatsen hangt, heb je ook geen dakluik en dit maakt dat het interieur van de motorhome toch vrij donker is, zelfs bij zonnig weer. Wat betreft de sfeerverlichting in deze 487, die is nagenoeg onbestaande. Ofwel is het donker, ofwel is het 100% licht. Je hebt in deze motorhome weinig sfeerverlichting, behalve een klein lampje in de keuken, maar als je dat de hele avond laat aanstaan, dan wordt het toch behoorlijk warm. Ik heb er geen idee van, dat zal waarschijnlijk wel geen ledlamp zijn, geen ledstrip zijn. Tijdens het rijden dan merk je natuurlijk wel dat je in een budgetmotorhome rijdt. Er zijn enorm veel geluidjes. Het rammelt en ratelt langs alle kanten, zelfs als je alle kasten leeg maakt. Dus de constructie op zich is niet echt geluidsarm. Je zou eigenlijk een motorhome moeten huren eerst om te ondervinden wat de voor- en nadelen zijn van bepaalde indelingen. Wij hebben dat niet gedaan. Sinds we deze motorhome gekocht hebben, 5 jaar geleden, zijn de prijzen van de motorhomes tussen de 25 en 35% gestegen. Hoofdzakelijk door de vele vraag, denk ik, die er is. Maar dat maakt ook uit dat we deze motorhome zullen moeten verslijten en dat de kans dat we er nog een tweede kopen er niet zal inzitten.